Oude tongens die binnen afspraken maken over de laatste 3400 bunder groen. Die wordt verdeeld door gebieden in het eestelijke en westelijke waard. Nou, garnalenvissen is een slepende visserij, dus de vistuigen gaan over de zeebodem. Waardoor al het leven wat op die zeebodem groeit en leeft, zeg maar, geraakt wordt door de vistuigen. En daarnaast is het vissen op garnalen wordt met hele fijnmazige netten gedaan, waardoor je ook veel te maken hebt met bijvangst. Dat zijn eigenlijk de twee oorzaken die zich slecht verhouden met de beschermde natuurwaarden van de Waddenzee. Jochentje garnalenviskers hebben haar vergunning opkeerpjelitten terug het waardfonds. Die betellen er 10 miljoen euro voor. En hoewel de opkeerregeling vrijwillig is, willen ze bij het Fiskersboom toch net blij met de gang van zaken. Grond is kwijtraken als visserij, dat is sowieso pijnlijk. Maar we moeten het wel een beetje in perspectief zien. We hebben een convenant sluiten. En waar ben ik baat bij goede afspraken met overheid en natuurorganisaties. Alleen de manier waarop deze sluiting hier is, daar hebben we nog wel problemen mee. Van toen hield namen van de visserijsector een kaart maken, maar erop intekenen de grond die dicht moest. Maar uiteindelijk had het ministerie eigenhandig besloten om een orenkaart te broeken die toch een tweede partij maken is. Het grootste verschil zit hem in het westelijke waard, het Eierlandse gat. Zo heet de komberging tussen Texel en Vlieland. Dat hielden wij, laten we zeggen, voor de helft iepen letten, zodat de visserij er voor de helft nog een plekje had. En in de kaart van de orenpartij is die nagenoeg volledig sluiten. Ja, er is al gepraat dat het totale gebied het net meer visken worden mooi, zo'n 1100 bunder wezen mat. Nog eens 2400 bunder meer is nou dus. Als de verhoudingen versteurd binnen, is nog net duidelijk hoe dat correct uitvierd worden mat. Nou ja, ik heb uitgelegd dat het nou al enorm moeilijk weer voor de visserij om aan elkaar te komen. En dan kan je begrijpen dat nu die laatste stap nog volle pijnlijker wijze zal voor die visserij. Tot op heden was het zo dat eigenlijk vrijwel overal gevist kon worden. Nou ja, ik vind het belangrijk dat die balans beter komt te liggen in zo'n natuurgebied. En dat er delen dus gesloten blijven, dat de natuur zich daar goed kan ontwikkelen.